Paul Kubbe van de PvdA. In de laatste coalitie was er nog een wethouder en in deze coalitie is er geen wethouder van de PvdA. Hoezo? Ja, dat is een vertaling van de verkiezingsuitslag. Dat is denk ik toch wel het beste antwoord. Natuurlijk hadden wij het liefst een wethouder geleverd, maar 21 maart heeft de kiezer gesproken. We zijn van 2 terug naar 1 zetel gegaan. Er zijn ook een aantal nieuwe partijen in de gemeenteraad gekomen. De koek blijft hetzelfde, 37 zetels, en die moet onder meer partijen verdeeld worden. Wat het landelijk beeld ook niet heel erg mee zitten, dus dan kan dat gebeuren. En vervolgens zijn wij een samenwerkingsverband aangegaan met GroenLinks, SP, DNA. We hebben gezegd, we gaan in ieder geval gezamenlijk die onderhandelingen in. In dat groepje van 4, de vernieuwingsgroep, hebben we het inmiddels omgedoopt. Daarin zijn wij de kleinste, dus dan kom je op deze uitkomst uit. Ik zit voor de inhoud in de politiek. De landelijke partijleider van de PvdA, Lodewijk Asscher, die heeft wel eens gezegd bij de formatie van kabinet Rutte 3, we zijn geen uitzendbureau voor bestuurders. En dat geldt hier ook. Vandaag is het coalitieakkoord gepresenteerd, de inhoud. Dit is wat wij willen bereiken voor de mensen, voor de inwoners in Sittard-Geleen. En daar ben ik ontzettend trots op. Wat gaan de burgers van de gemeente concreet merken van deze nieuwe coalitie? Nou, wat wij sowieso gaan merken, we hebben elkaar gevonden op in ieder geval de manier hoe we met elkaar willen omgaan hier in de stad. En dat zegt dus ook wat over hoe we inwoners willen gaan betrekken bij het beleid. En je merkt dat er eigenlijk heel veel gesprekken worden gevoerd, lokaal, maar ook landelijk, over hoe komen nou besluiten tot stand en hoe kunnen de inwoners daar nu zeg maar hun stempel op drukken of in ieder geval inspraak hebben. Dat willen wij echt met deze nieuwe coalitie oppakken. Dat begint door goede verhoudingen in de gemeenteraad, maar dat begint ook echt door inwoners bij bijna elke besluitvorming in een heel vroeg stadium te betrekken. Dat is heel belangrijk. Nou, voor de rest qua inhoud, en dan zet ik natuurlijk even de spotlights op een paar punten uit het programma die voor ons als PvdA heel erg belangrijk waren. Wij leven hier in een regio die economisch echt bloeit. En we zien tegelijkertijd dat ook niet iedere inwoner daar evenveel van profiteert. En dan hebben we echt een paar concrete maatregelen in dit akkoord, wat we daarmee willen gaan doen. Nog meer intensieve begeleiding om mensen aan de juiste baan te helpen. We gaan een experiment doen met bijverdienende bijstand. En dat is ook echt iets waar we trots op mogen zijn, om in ieder geval eens te kijken, zijn daar nu andere manieren hoe je tegen het probleem aan kunt kijken wanneer iemand even niet eigen inkomen kan vergaren. Mag hij misschien een klein beetje bijverdienen met het idee dat hij zonder al die regels die er nu zijn juist weer sneller terugkeert op die arbeidsmarkt. Dat vonden we echt een heel belangrijk punt om dat in ieder geval eens te onderzoeken. Dus dat zijn een aantal dingen die je kan noemen. Botst een beetje met het landelijk beleid van de VVD. Ja, dat kan. Kijk, we zitten hier lokaal, draaien we deze coalitie in elkaar. Je ziet inderdaad. Met de VVD. Met de VVD erbij. Kijk, de verhoudingen zijn zo zoals ze zijn hier in de stad. En de VVD is een welkome partner in deze coalitie. Maar dat wil niet zeggen dat de VVD het vervolgens op elk punt eens is met het coalitieakkoord. Dat hoeft toch ook niet?